energy vibration reading for the sun, moon, and rising sign. I want to say thank you for being here. It is for the Weegschaal sun, moon, and rising sign for the month of December. Month of December is the month van commitment. The month of December is the month van de liefde. En ik moet best wel zeggen, prettige feestdagen, prettige Santa Claus en prettige feestdagen. Oké, maand van december en juli krijgt die energie van de ster. Oké, dus jullie werken met de energie van de ster. Nou, het is een maand van remove the delusion. De situatie is zo, het is, je zit in a delusion en now alles wordt open. Je kan nou dadelijk zien. De leugens, de bedriegen en dat soort van ding, dat speelt daaronder. Niet vergeten om te delen deze video. Het is zeer, zeer belangrijk. De maand energie, als ik heb gezegd, is de liefde, het is water. En jullie krijgen de energie van de ster. Dus gebruik de energie van de ster. En in relaties, sommige van jullie gaat even zien dat je zit in een delusionary relatie. En sommige van jullie besloten om uit de relatie te komen. Dus we gaan even bekijken. De maand of 4 weken. Jullie hebben 3 major organen. Alle 4 weken is best wel goed. Vanaf hoe u het ziet. Eerste week is de week van je gaat even iemand een les leren of je krijgt een les. Of je moet iemand even iets leren, oké? Of iets ons vertellen. Je gaat iemand iets laten weten, oké? En dit is best wel goed. Tweede week, je hebt de energie van de magie. Energie van de magie is positief. Dat betekent dat alles wat je op en droom voor gaat in de vervulling in de derde week. Derde week, energie van de situatie dat speelt in de derde week is de energie van balans en geduld. Balans en geduld, this is zeer positief. En de vierde week, you have relax in de 2 van bochel. En dit is goed, niet vergeten dat de maand heeft de energie van de relatie. Dus de situatie dat speelt hier, as you can see, is sommige van jullie gaat even een les aan iemand leren. Sommige van jullie gaat iets leren, maar je krijgt geduld met een relatie, oké? Nou, in de eerste week gaan naar de tweede week, heb je de energie van de magie. Je heeft de energie van de magie. En de energie van de magie is heel veel actie, heel veel actie. Zo het is alles wat je hebt gevraagd, die komt flush binnen. En dit is best wel goed. Omdat in de centraal van je lezing, je bent beschermd. Dus maakt niet uit wat gebeurt in deze maand. Je bent echt beschermd van alles. Je bent klaar. Je staat klaar. En wachten op wat komt naar jou. En je bent beschermd. 99 is de energie, als je ziet, 99 is de energie dat komt op. En voor jullie zit jezelf in heel veel zorgen. Sommige van jullie is zorgen over mensen gaat van jou dingen nemen en dat soort van dingen. Dus je zit in jezelf te beschermd tegen diefstal en dat soort van dingen. Maar voor de rest, als we even bekijken en we even bekijken de energies en we even zien wat hier speelt, je realiseert dat er zijn bepaalde dingen dat komen tot een eind. Sommige van jullie hebben some regret in de tweede week. Whatever the regret, whatever de situatie is, sommige van jullie hebben dat in de tweede week. In de derde week, je heeft en je moet gaan even op zoek naar innerlijke kracht. Dus sommige van jullie kunnen krijgen de boodschappen mensen dat komt binnen aan jullie om te helpen in de derde week. Nou, als we bekijken de outcomes van
je krijgt outcomes and you have the energy of removal. Whatever the situation is, je krijgt outcomes and the energy van removal. Now, there is iets dat moet weg vanuit je leven. Je moet iets loslaten uit je leven in deze maand. En dat is best wel de algemene informatie dat komt uit, is dat je moet iets uit je leven verlossen. En als wij komt bepaalde period in ons leven, we realiseren dat daar zijn zoveel dingen dat we houden vast aan. We houden vast aan een relatie, we houden vast aan onze kinderen, we houden vast aan pain, emotional pain. En het is een maand dat jullie moeten echt laat los van wat je hier aan vasthouden, oké? Dus we gaan even bekijken wat de effect dat de rest van de maand heeft aan iedereen. Dus we gaan even bekijken de mensen, de dames 15 tot en met 45. Wat komt op voor jullie? Nou, de energie van de dames 45 en ouder. Je hebt de energie van de as van Pentacle in het omgekeer. Je hebt ook de moon in het omgekeer. Je luistert niet naar je intuïtie. Maar in de liefde ga je echt samen gaan werken aan de liefde. Oké? Voor de mannen 15 tot en met 45. Je heeft een situatie waar iemand wil je verlaten. En je denkt, oké, fijn. Omdat als je gaat weg, mijn burden is over. En daar is best wel conflict in, situatie, ruzie over de spullen om te delen. Maar het is oké. Dames 45 en ouder, je gaat een nieuwe start in je leven krijgen. Oké, en de nieuwe start is nadat iemand heeft je verlaten of iemand gaat je verlaten. En sommige van jullie, als je hebt een kind of een partner dat is een steermaker of steenbok, die ga je verlaten. En je gaat even accepteren en denken, nou is goed, prima. Nou, zo moet het, dan kan ik niks anders doen. Het is een beetje raar, want jullie lukt mensen, er is zoveel reverse energy dat komt op, is de verlating. Want je hebt 2 keer verlating hier, 2 keer mensen verlaten je, situatie verlaten je, maar je denkt, oké, als het is zo, dan ja, het is. Er is niks meer dat ik kan doen. En dat is wat speelt hier. Nou, voor de mannen 45 jaar en ouder, we hebben de energie van de toren in de reverse. Heel veel mensen krijgen de energie van de toren in de reverse. Heel veel lukt mensen. Dus er is een situatie dat beëindigt in november en nou een nieuwe start komt binnen. Nou, in work, je krijgt een nieuwe offer. Iemand gaat je offer een nieuwe positie of een nieuwe samenwerking. Dus in werk, dat komt best wel op. In de liefde, je krijgt de energie of geen positive energy in de liefde. Het is zo, het says, je wil verlaten deze relatie, maar is het zo, het says, het houdt je vast. Oké, so it says in de liefde, je wil out of a relatie, maar het houdt je vast. En je denkt, sommige van jullie hebben geen zin in de liefde. Je wil gewoon even iemand zien, maar niet echt connect met iemand. Oké? Nou, als we kijken eens even verder, we hebben een situatie waar de mens dat gaat affecten, de mensen die zijn getrouwd. Nou, wat gebeurt hier is daar is jullie, en this is what gebeurt. This was in the middle. Now, as deze 3 kaart come up, is obviously that it affect mensen dat is getrouwd of mensen dat is in een heel lang relatie. En het zo, het says, je komt tot de situatie dat, hey, ik lukt ons niet, dus we gaan besluiten uit de relatie. Ik ken een zakelijke partner, maar ik ken dat je woont met een vriend
of je deelhuis of whatever de situatie, of je bent lang scheiden en dat soort situatie. En je gaat even zien, het lukt me niet, dus ik besloten om uit deze relatie te gaan. Nou, voor de man, je krijgt een bericht en dit kan over een zakelijke relatie. Je krijgt een bericht en deze kan succes, een bericht over succes voor jou. Maar de bericht is niet echt een bericht over succes, want ik zie de energie van de muis. En ik ken dat jullie zoeken op een woonruimte of een zakelijke ruimte of een woonruimte of dat soort ding. En je gaat het krijgen, maar kijk, the fine print, there is some deception, oké? Voor de dames, there is some deception. So, kijk daaruit. Voor de dames, je bent op zoek naar een nieuwe woonruimte of je gaat even verhuizen. Je wil een huis, een nieuwe huis, je gaat het best wel krijgen. Oké, dus sommige van jullie dames zoeken een nieuwe plaats, een nieuwe woonplaats en je gaat het best wel krijgen. En dit is goed, oké? Dus whatever de situatie is dat speelt in je leven, weet dat this month the effect on relaties, huwelijken en mensen in heel lang relatie, dat misschien komt tot een eind omdat jullie gaan besluiten daaruit om te gaan en even op een positieve manier je leven verder om te nemen. Oké? Ken een zakelijke relatie ook. Oké, de energie wat je krijgt, wil gebruiken. Crystal card is de emerald. En de emerald heeft mee te maken met een passage door een tijd van je leven. Dus is figuur, dat soort of ding, connection met de family gatherings, met de feestdagen en dat soort of ding. Gebruik de emerald, koop de emerald, hou het in je aan vast. Voor kerst en dat soort of ding. En het is zeer positief. Positive energy that comes up voor jullie. Nou, de laatste energie is dat de universe heeft je rug. Dus is een zeer positive energy. Jullie krijgen de energie van pink, which is liefde, want daar is heel veel. Dat gaat echt best wel gebruiken. Thank you, universe, for helping me. Bedankt aan de universe om mij te helpen om te zien achter de limitatie van de bangheid. Bedankt om mij te zien, de expansion van hoe ik dingen bekijk, je perceptie. Zodat ik kan wat is of mijn eigen goed. Dus je ziet wat is van je eigen goed, oké? Dus het is dat je bedankt de universe om ten eerste om jou te helpen om te zien tegen de limitation van bang te zijn. En je bedankt de universe van de expansie, de uitdragende, uit de expansie van je perception van in het algemeen. En ook voor de eigen goed, voor all. En dit is best wel positief. Dit is echt een positive energy en een positive energy vibration dat gaat even opkomen voor iedereen. Dus dit is krachtig en dit is goed. Dus voor de mensen dat is out of the limitation, dat is best wel goed. Omdat wat dat zegt voor jou is dat, hey, ik heb mijn leven gewoon in zoveel rare situatie waar ik had niet gezien de echte van wat rond mij is gebeurd. Omdat het zoiets als ik was in een bubbel. En nu, je bent echt uit de bubbel. En nu zie je de waarheid van de situatie. En dat is best wel goed als je bent uit de bubbel. Omdat je ziet best wel de waarheid van de situatie. Je realiseert dat whatever de situatie, whatever, dat heeft een effect op je leven. Dat is best wel goed. En het gaat best wel goed komen. En je move echt in een positieve richting vooruit. En dit is best wel goed. Dus whatever de situatie is en whatever dat is plaats is genomen en de situatie, whatever dat is plaats is genomen, nou, daar komt een positieve situatie
inzicht voor jou. En this is zeer, zeer positief, oké? Dus ja, sommige mensen, je gaat echt zien de waarheid van een bepaalde situatie. Je gaat echt de waarheid van een bepaalde situatie en realiseren dat mensen was niet echt open en honest over bepaalde situatie. En doordat je gaat even besloten, ja, je hebt besloten dat niet om te doen. En ja, ik ben out of here. En dat is best wel goed, oké? Dus bedankt voor de terugkomst. En niet vergeten, delen deze video's. En ik ga het even zeggen, ik wens jullie een zeer fijne kerst. Tot de volgende keer. Namaste.